Stefan, ben jij wel eens in Hamburg geweest? Nee. Een stad in Noord-Duitsland, helemaal in het hoekje. Ja. Het is echt beroemd om de juwelen. Juwelen? Juwelen. Niet om de hamburgers. Niet om de hamburgers? Nou ja, ik weet het niet. Ik ben ook nog nooit in Hamburg geweest. Oh. Maar het leuke is, we hebben een aanbod gekregen van een mevrouw. Ja. Die heeft in Hamburg een juwelierszaak. En die wil de hele winkel, ja, inboedel en al, juwelen, horloges, alles wat erbij hoort, ruilen voor het appartement. Oh, dat klinkt wel goed, ja. Ja, vond ik ook goed klinken. Ja. Dat is één probleem, ik heb geen verstand van juwelen. Nee. Jij? Ik ook niet, nee. Ja, die vrouw zegt, het is een hele goede deal. Ja. Maar ik denk dan, eerst zien. Dan geloven. Dan geloven. Wat dit zei. Zou er aan de hand zijn, een overval bij juwelierszaak? Ja. Ludwig, hè? Ja, het is wel... Het doet me een beetje aan Parijs denken. Stefan, in deze straat staat een juwelierswinkel. Hoi. Hoi. Hoi, Albert. Lolia? Madolia. Oh, Madolia. Nou, dit is Stefan. Hoi. Hoi, Stefan. Lange reis, ja. Hoe komt een Nederlandse in Hamburg terecht? Dit zaak was van mijn vader. En op een gegeven moment zei hij van, zou jij daar willen gaan werken? En toen heb ik met mijn man gepraat. Nog niet eens in een week hebben we dat gekocht voor hem. Ja, maar hoe komt het dat je Nederlands spreekt? Ik heb in Nederland gewoond. Oh, en je bent Libanees? Iraans. Oh, Iraans. Ja. Mijn man is Libanees. Je man is Libanees? Ja. Dus we gaan terug naar Libanon. Oh, en waarom? Omdat mijn man een baan heeft aangeboden gekregen. En dat is de reden dat je van je juwelierszaak af wil? Ja. En toen dacht ik, als ik dat nou gewoon ruil, dan ben ik in één klap klaar. Ja, ja, dat is natuurlijk een supergoed idee, Stefan. Ja, ruilen vinden we ook altijd te gek. Ja, kan je ons rondleiden? Want ik ben wel heel benieuwd. Van vandaag. Dit zijn de inkopen van vandaag? Ja, het zijn de inkopen van vandaag. Wat voor stenen zijn dit? Dat zijn, volgens mij is het opaal? Opaal volgens mij, ik weet het niet. En wat vind je van deze? Wat is dat? Heel veel mensen denken het heeft geen waarde, het is vies, het heeft veel waarde. Tandgoud. Tandgoud? Ja. Wat is dat? Mensen gaan naar de tandarts, halen hun tand eruit, brengen het hier en wij kopen het hier. Oh, iemand heeft vandaag een gouden kies verkocht. Ja, die had hij net getrokken. Echt waar? Dit naar mij, ja. Oh, en jij verkoopt het gewoon weer? Ja, ik laat het smelten. En het wordt gewoon een trouwring? Of iets? Dat kan een ketting worden, een trouwring. Oh, apart hè, Albert? Apart, ja. Heb jij ook gouden kiezen? Nee, anders zou ik het wel gelijk inwisselen hier. En wat betaal je hier dan voor? Ik heb 11 euro per gram betaald. Ja. En hoeveel betaalt die inkoper er dan voor? Ja, dat zijn dan weer... Moet ik weten, hè, als ik ga ruilen, want straks heb ik hier een winkel. Ja! Het gaat eraan hoeveel waarde het goud heeft. Want wanneer ik op beslis, de dagprijs? Ja, wanneer ik beslis dat ik daar naartoe ga. Dus dan... Nou, wat is 6,7 gram vandaag waard? Ja, weet ik niet, moet ik bellen. Albert, jij gaat nu onderzoeken wat de goudprijs is? Wat de marges zijn natuurlijk. Oh ja. Wat het verdienmodel is. Ik bedoel, jij mij via de e-mail vertelt dat ze 450 euro huur heeft. Ja. Dan moet je terugverdienen. Ja. Je moet er een inkomen uithalen. Ja. Natuurlijk inschatten hoe makkelijk dat gaat. Dus je kijkt even of het succesvol is, de zaak. Ja. Papa, wat is de goud-tandprijs vandaag, de koers? 140 euro. Interessante business. Dit kost 4000 euro als ik het goed heb. Deze ring kost 2000 en 2700 euro. Wat is nou zo'n omzet wat een juwelierszaak als dit nou maakt in een jaar gemiddeld? Daar kan ik eerder op praten, ik kom niet over. Ja, maar anders weten we niet wat we ruilen. In de omzet? Ja, dat kan ik
kan ik gewoon niet over praten. Echt serieus, daar kan ik gewoon niet over praten. Ja, Stefan en ik moeten er echt over nadenken. En we hebben ook nog andere aanbiedingen gekregen. Die willen we ook onderzoeken. Dat is logisch, dat begrijp ik ook. Dus ik zal voor dat we contact houden. Houden contact. Dankjewel. Graag gedaan.